Publieke pioniers in de Engelse tuin. Kim Vermeulen in race Trend Vision Award. Het is vandaag 27 juni. Dit is het Pelemaasjournaal. Woensdagmiddag vond in de Engelse tuin een inspiratiebijeenkomst plaats. Onder de naam Publieke Pioniers stond de bijeenkomst in het teken van een verandering in het samenspel tussen samenleving en overheid. De bijeenkomst was voornamelijk bedoeld voor ambtenaren. Zij kregen diverse speeches te horen van publieke pioniers. Ondernemende mensen die een initiatief hebben ontwikkeld dat een grote impact heeft gehad op de samenleving. De sprekers waren mensen vanuit de overheid, maar ook vanuit de samenleving. Een publieke pionier die woensdagmiddag ook aan het woord kwam was Erna Smeekens. Zij is oprichter van Tientjes, een project waarmee ze mensen die op de bank zijn beland stimuleert om weer aan het werk te gaan. We trainen mensen, dus we bieden mensen de mogelijkheid aan om weer te gaan geloven in zichzelf. Dat is de grootste klus. Mensen zijn geloof in zichzelf kwijt, respect in zichzelf kwijt. Wij bieden mensen tools aan, op heel laagdrempelig om weer te gaan kijken van hoe pak jij je leven op? Wat heb je in huis? En ga dat doen. En dan gaan we het doen. En dat doen we door maatschappelijk betrokken ondernemers uit te dagen. Van maak eens dingen mogelijk die eigenlijk helemaal niet mogelijk zijn voor mensen aan die onderkant. Door helemaal buiten de kaders te denken. Door samen, heel veel samen te doen. Want mensen in Nederland doen dingen alleen. Vooral als je aan die onderkant terechtkomt. Die isolatie is echt vreselijk. Dan zeggen mensen, ja ik weet het wel, maar ik wil het niet meer alleen doen. Dan zeggen we van oké, we binden mensen duurzaam aan elkaar. Ja, dan gebeuren er wondertjes. Erna kreeg veel waardering vanuit het publiek. Ze vertelde vol enthousiasme over haar verhaal. Een inspiratiebron mede doordat Erna een project voor werklozen is gestart vanuit haar eigen ervaring. Ik ben zelf op de bank terechtgekomen. Ik heb een aantal jaren bijstand en voedselbank gehad. En vanuit die situatie zag ik hoe hopeloos je dan raakt. En ik dacht, ja, dat wil ik niet. Zo wil ik niet een voorbeeld voor mijn jongens zijn. En het moet anders kunnen. En daar ben ik gewoon over na gaan denken. Van het een is eigenlijk het andere gekomen. De bedoeling van de bijeenkomst is dat de ambtenaren het enthousiasme van bijvoorbeeld een spreker als Erna als inspiratie kunnen gebruiken om een verandering in hun eigen werkwijze aan te brengen. Gemeentesecretaris Karel Joosten hoopt vooral dat de ambtenaren meer naar buiten in de samenleving treden. Niet vanuit, laten we zeggen, de ivoren toren, vanuit je gemeentehuis dingen te bedenken, maar naar mensen toe te gaan of mensen naar je uit te nodigen. En dan met hun te praten over de problemen. En eigenlijk vanuit hun problemen, de problemen van de mensen in Venray of daarbuiten, te denken. En niet vanuit onze ivoren toren of vanuit onze papieren paparassen. Wordt dat nu te weinig gedaan? Volgens mij hebben wij al een heel aantal publieke pioniers in de dop in Venray. Wij noemen het eigenlijk, stiekem noemen wij ze de frontliniemedewerkers. En er zijn een hele hoop ambtenaren die ook gewoon in het gemeentehuis goed werk doen. Dat hoort er natuurlijk ook altijd bij, hè? Want iemand moet de deuren open doen of dicht doen en de computers laten werken. Maar we hebben best nog wel meer publieke pioniers, frontliniemedewerkers nodig. Om zo'n frontliniemedewerker of publieke pionier te worden is het niet alleen belangrijk om je gezicht buiten te laten zien. De manier waarop er gewerkt moet worden is ook anders dan de werkwijze die op dit moment door de meeste ambtenaren wordt gehanteerd. Het verschil is dat de ambtenaren minder gaan denken in de regels. Als ambtenaar ben je toch normaal, wordt je leven veel bepaald door de wetten en de regels die je moet uitvoeren. Dat is dan weer in Den Haag bedacht en wij voeren dat hier uit. Maar dat is vaak niet waar de mensen buiten op zitten te wachten. Zij wachten niet op een vergunning, maar zij willen graag met een bedrijf aan de slag. En wij denken vanuit de vergunning en zij denken vanuit het werk wat ze willen doen. Of een pizzawinkel die wil pizza's verkopen. Daar gaat hem helemaal niet om een parkeervergunning voor zijn brommertjes. Er zijn al enkele voorbeelden in Venray te noemen waarbij er meer wordt samengewerkt met burgers. Vooral de wijkontwikkelingsplannen zijn hier een illustratie van. Het doel van de gemeente is dat dit soort samenspel nog meer gaat plaatsvinden. Kindervakantiewerk Venray zoekt nog spelleiding. Met name voor aanstaande maandag en dinsdag kan de organisatie nog helpende handen gebruiken. Kindervakantiewerk is dit jaar van maandag 1 tot en met vrijdag 5 juli. Het thema dit jaar is dromen. Er staat onder andere een sportdag, een meerkamp en een grote battle op het programma. De veiligheid van de kinderen wordt ondersteund door de koepelorganisatie VJL. Aanmelden als spelleiding kan via de website.
Kim Vermeulen staat in de finale van de Nationale Trend Vision Awards 2013. Tijdens de selectiedag op 10 juni werd Kim geselecteerd als een van de 10 finalisten. Vermeulen is werkzaam bij Kapsalon Change Van Rij. De Nationale Trend Vision Award is een wedstrijd waarbij Welle zijn visie geeft op de haarmode voor het komend jaar. De visie bestaat uit 4 trendbeelden. Daar heeft Kim er 1 van uitgekozen. Dit jaar is dat Allegro. Hiervan moest zij tijdens de finale een eigen visie geven. Kim is nu druk bezig met de voorbereidingen. Nou, je begint natuurlijk vooraan. Je gaat eerst inspiratie zoeken voor je kapsel. Maar wat vind je leuk, wat vind je niet leuk. Dan ga je inspiratie zoeken voor de kleur. En van daaruit, als je je concept klaar hebt, daarop zoek je dan je model. Je moet niet eerst je model zoeken en dan kijken van, nou goh, dat kan ik bij haar doen. Je moet eigenlijk eerst je concept af hebben en precies weten wat je wilt, voordat je op zoek gaat naar een model. In 2011 won de Van Rijse de Gouden Award. Als prijs mocht ze naar New York gaan. Eind oktober, begin november is de finale van dit jaar. Kim is al veel bezig met de finale. In de aanloop naar zo'n wedstrijd zijn er een aantal dingen die wel van belang zijn. Wat heel erg belangrijk is, dat je collega's en je familie natuurlijk wel 100% achter je staan. En dat het ook in de salon mogelijk wordt gemaakt dat je aan zo'n wedstrijd mee kan doen. Ik bedoel, het is niet zo dat je naar zo'n Wella gaat om te trainen en dat het dan klaar is. Je moet wel echt de begeleiding achter je hebben die jou dus zeg maar wekelijks je trainingen kunnen laten volgen. Zeg maar. En hoe is dat hier bij jou? Ja, ik train 4 avonden in de week voor de wedstrijd, al vanaf januari. Ja, nu al. Ja. Kim hoopt ook dit jaar weer een goede kans te maken in de finale. Tot zover het PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een uitzending van het journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er mogelijk enkele buien. Morgen overdag is het half tot zwaar bewolkt. Er zijn veel wolkenvelden en stapelwolken. Later op de dag komen er langere perioden met regen. Het wordt maximaal 17 graden. Bedankt voor het kijken en graag tot morgen.